een aparte. Ja, zo even iets omhoog. Even iets omhoog. Ja, kijk het omhoog. Binnen. En hier zo. Oh, onder zijn oksels. Hier zo. Naar deze kant. En dan weer daar. Niet hier, nou hier. Oh, hier, ja. Oh, what a guy, hè? Zo, hè? Lekker, hè? Andere kant. Andere kant. Andere kant nou, hè? Hier dan. Naar deze kant. Kom naar deze kant, hè? Oh. Naar deze kant. Hey, zo kan je filmen. Zo is het dan. Oh, dan gaat hij schudden. Oh, hallo. Ik ben al in bad geweest. Oh my gosh.